Goeien, het is pakje Joen, Vreed, 4 december. Welkom bij Beansport, met Joen aan tafel. Ja, zit Heerenveen in een sportieve crisis of is het slechts een tijdelijke dip? Ik praat erover met Mr. Heerenveen, Maarten de Jong en uw eigen Heerenveen-watcher Roelof de Vries. En hoe kan het dat het vak van skizochter heel tijd populairder wordt onder jongeren? Als skizochter Jan Dolstra komt aan zijn mij het antwoord. En Dickie zei al die rare woorden mee. Nou ja, je weet het wel wat voor de wedstrijd zijn. Hè? De meer emotie wat er zijn, dat binnen heel rare woorden. Is het nog leuk om skizochter te wezen? Nee, zo niet meer. Ja, Jan, dit wie Jerenlien ooit bij de Kreker, nevens mij twieselt in Dokkum. Hast je het ooit wel eens samen mij maken in die carrière? Nee, ik geloof het niet. Ik heb wel ooit in de Eredivisie een keer een wedstrijd fluiten, dat weer Feyenoord-Twente. Toen kreeg ik de twijfelachtige heer om de meeste gele kaarten van het betaald voetbal jong te hebben in de wedstrijd. Hoeveel win dat er dan? Volgens mij Njogen en Reden, een aantal rood. Hier de naam ik net echt mij, mag ik eerlijk zeggen. Maar, de man bij de but? Ja. En die ook twakkegiel. Maar ja, dat vond ik toen een hele vervelende ervaring. En het is een kunst hè, om daar weer doorheen te komen met Rotterdam, maar het bloed en passie. Ja, zeker. Ja, Maarten, dus is hier om te praten over de sportieve dip eigenlijk, waar Heerenveen nou in zit. Ja, is het echt een dip? Is het crisis eigenlijk? Maak eens toch die zwaar. Ik denk maar je het aanzetten. Ja, nee, kijk, je hebt een hele jonge ploeg. Hè? Kijk, die jongens die moeten het op veld waarmaken. En het gaat er om een leerproces. En dat heeft tijd nodig. En daar heb je op dit moment mee te maken. Kijk, als je kijkt naar Sinkgraven, fantastische voetballer, maar die moet ook nog heel veel leren. En daar gaat het even om. En als je dan een paar basisspelers mist, ja, dan is het lastig. Maar ja, goed, ik denk dat we wel op de goede weg zijn. Kijk, dat muntje moet even omvallen. En als dat goed valt, je zit er wel steeds dicht tegenaan. Maar ja, dan valt hij net aan de andere kant. Ja, dat is ook weerbaarheid. Hoe ga je ermee om? En ja, dat is geen crisis, het is gewoon een leerproces, maar we komen er wel uit. Ja, de meeste vreemd je had misschien nog van Maarten de Jong. Waarom zit hij hier aan tafel? Eventjes, dat is Mr. Heerenveen. Hij scoorde ooit het eerste doelpunt van Heerenveen in de Eredivisie. 3 keer Uderop en daar speler van het hier. En ja, het wie even ziekje, maar ook doelpunten. Hè? Kun je even zien. Ik ben benieuwd. Ja, hier een 80 denk ik ongeveer. Ja, dit was wat later denk ik. Maar, dus als ik aan mijn snor kijk, dan was het wat later. Maar ja, jaren 80 denk ik dat wel was, ja. Eind 90. Roelof, wat is er onder hoorn bij Heerenveen? Want het laatste seizoenwedstrijd op Riegen net meer woen. Nee. 3 punten slechts. Kwaliteit. Dat ontbreekt er eigenlijk gewoon. Het is best een aardig team. Het is een leuk ploegje. De trainer Lodewegers is gewoon een goede coach. Ze herinneren mij wat dat betreft. Had het technisch en tactisch aardig voor elkaar. Maar het is één te snel, de selectie. En twee, ja, natuurlijk het is een goed team. Het zijn aardige spelers. Maar het is toch te jong. En ze eigenlijk geen wapens. Als je nou bijvoorbeeld Cambuur zeggen, maar ik Greenswijze Snijtje Matten, die hebben nog wat van die wapens. Neem maar eens een peer. Wat is dan een wapen? Het wapen van Cambuur bijvoorbeeld? Het hertje? Een ook Betje had ze bijgelicht, maar ze hebben natuurlijk een Roesnak die een wedstrijd beslissen kan, een Narsing. Ja, en Heerenveen had eigenlijk alleen nog een Oet die een wedstrijd echt beslissen kan. En als je dan nog eens een keer net echt in farm is zoals hij nou is, het is toch vaak maar een spitsa, ja dan bloot er net zo volle oer. Want Maarten en Roelof heeft het vooral over scorend vermogen. Dat ontbreekt hem een beetje, jongen. Nou, is dat het dan? Kijk, als je even terugkijkt naar een aantal jaren terug, daar hadden we de buitenspelers die konden de acties maken, want daar ging het om. En dus daar kwam dreiging vanuit. Maar je ziet de laatste jaren, als ploegen bij Heerenveen komen spelen ze met 10 man achter de bal. Dus de ruimte wordt veel kleiner. En je hebt nu een team met Slagveer aan de ene kant en Larsen aan de andere kant. En ook met Oet hebben ruimte nodig. Zo gauw je ruimte krijgt, zijn we gevaarlijk. Maar die ruimte krijg je niet, omdat de tegenstanders er zo op instellen. Dus dat is heel lastig voetballen. Maar Roelof zei, het is een gebrek om kwaliteit. Is dat het dan niet? Weet ik niet. Kijk, ik zei net al, we hebben een heel jong team. En
Kijk, ik kan me herinneren toen ik dus van Nieuwe Schoot naar Heerenveen ging. Dat was ook in één keer een heel groot verschil. En je hebt nu ook met jongens te maken die nog vorig jaar nog in de belofte speelden. En die komen nu in het eerste team. En dat is wel een groot verschil om te voetballen. Daar moet je mee om leren gaan. En die tijd moet je ze geven. En dat maakt het juist zo lastig. Kijk, natuurlijk hebben we kwaliteit ingeleverd. Dat weten we allemaal. Maar het gaat erom dat we nu een keuze maken. Oké, we pakken jonge jongens. Feyenoord heeft precies hetzelfde gedaan. Even een stapje terug. En dan Doop is net in paniek. Doop is net in paniek. Natuurlijk niet, maar je moet ze wel de tijd geven. En kijk, ik weet wel, commercieel en alles hoort dat erbij. Daar ben ik het mee eens. Men moet presteren. Maar in deze fase, en dat geldt voor alle ploegen, moet je gewoon de tijd geven aan de jeugd. Wil Nederland weer mee gaan doen, dan moet je ze die tijd geven en gunnen. Jan, doos is de oude sneun in de tussenwedstrijd in Heracles Almelo, ook op de tribune. Ja. Ben je ook een beetje schrokken eigenlijk van het spelpeil van Heerenveen? Nou, ik vond het voor de pauze best nog wel meevallen. Had ik wel een pikant, want ik denk dat, want die keeper pakte 2 hele geweldige goede ballen van Heracles. Wat mij wel opviel, na die 1-0 achter, toen werd het helemaal een beetje stuurloos. 3 of 4 man in de spits, totaal geen aansluiting van achteruit. En ja, daar verbaas ik me mee. Hoe meer spitsen ze erin gooien, hoe minder gevaarlijk dat ze nou waren. En dat voelt me wel een beetje op. Maar dat komt ook omdat er dan spelers vallen. Dus die selectie is dus al net zo breed. De eerste over. Oké, als je er al weer binnen, dan is het best aardig. Zoen ze het in de subtop of in de subtop maar kennen. Maar als er Van den Berg, Slagveer en dan zit ik nog een keer Jordi Buijs nou vallen. Nou ja, vooral van de Berg en Buijs. Als die vallen, ja, dan binnen die looplijnen, die automatismen, die vallen dan vod. En dan ben ik een nog groter probleem dan ik een beetje die jongens mijn persoonlijkheid. Hè? En toen is het wel zo van, Heerenveen mist persoonlijkheden. Ja, maar dat klopt wel bij. Maar dat is niet alleen bij ons zo. Hè? Dat zie je bij heel veel ploegen. Hè? Kijk, elke ploeg heeft een leider nodig. Ja, is het nou Ajax, Feyenoord, PSV of noem het maar op. En waar is nou de leider bij Heerenveen? Ja, nou ja, Jordi Buijs die liep achterin dat te sturen en die valt weg. Ja. Hè? Maar eigenlijk vind ik dat je in elke linie moet je een leider hebben. Hij geeft het net al aan, als je die 2 jongens al mist, dan heb je dus een probleem. Maar dan is de kunst, als speler, pak het op. Of als team, pak het op. Maar dan moet er leiders bij komen, jongens. Dan moet er dus als in de winter, maar er is spelers bij. Nee, maar dat is het probleem. Hè? Ik bedoel, je hebt daar dus niet achter. En dan kun je natuurlijk altijd wel zeggen van de financiële mogelijkheden binnen beperkt. Logisch, dat snappen de meesten natuurlijk wel. Maar als je dan bij Lichtenstein een Grains, maar ik een Cambuur. Ja, Cambuur had volgens mij 8 onvallers de wijze uit kiezen kunnen. En ze willen ongeveer alle 8 nog even goed genoeg. Maar dat is een keuze die een club maakt. Hè? Kijk, bij Heerenveen hebben ze er nu voor gekozen. Ja, misschien wel, maar ik denk in de toekomst niet. Ik denk dat het in de toekomst de vruchten gaat afwerpen. Dat je dus wel weer spelers hebt. Toch gaat Hans Volk aan het begin van deze competitie zo van, ja jongens, we weten, er is geen yield. We weten dat we een hele snelle selectie hebben. Maar we hopen dan maar dat we geen blessures krijgen. Dat is dan wel een beetje naïef, toch? Ja, is het ik. Maar ik vind ook dat er net al paniek was. Maar men had van tevoren zijn van, nou, we gaan een selectie met heel veel jonge jongens. Ze weten dat dit gebeuren kan. Dus ik denk dat iedereen nou de rust bewaren moet. Want ik zei die aanvoerder van Ron, ik naar de wedstrijd toe. Martin de Roon, ja. Ja, en dan denk ik, jongen, vond ik net slim van hem om dat trouwens voor de camera te zeggen. Ja, dat er heel bewust, ja. Want ja, nou misschien wel. Speelt in de spelersgroep die zorg ik dat die selectie te snel is. En zij krijgen alles op hun dak. Dus de Roon, en ik van Arnold wat ik zijn, die zeggen toch van ja. Maar iedereen doet er bovenop. Nou ja, dat weet ik van hunzelf. Jawel, maar goed, dat gaat ook. Kijk, die jongens mogen best een signaal afgeven. Maar dat moet ook, want dat is ook een stukje weerbaarheid. Kijk, en wij weten als club en als Heerenveen zijn, geef ons de tijd. Als je naar de onderkant kijkt, waar ik mee bezig ben, met de jeugdclinics, met de voetbalkampen, noem maar eens op. Dat groeit en dat bloeit als je maar wil. En dan komen weer sponsors binnen. En dus dat komt wel weer. Maar alleen je moet 1 of 2 of misschien 3 spelers erbij. Dan hier die jonge spelers ik wat meer concurrentie gewoon. En Slagveer die spelen het hele seizoen al heel meer. Dat klopt. Maar ken je winnen van Grains? Ja, absoluut. Ja, natuurlijk. Zo, het is ik net zo. Je mag ook net praten over crisis. En het is ik net zo dat ik verwacht dat Heerenveen maar deze ploeg degradeert een keer of zo. Maar dat presteert natuurlijk bijna de laatste tijd wat onder de verwachtings. Maar dat had ik een hele goede wedstrijd spelen. Ajax uit, Twente uit. Maar goed, de laatste zo'n wedstrijd maar 3 punten. Net woen. Grains wint van Twente. Ja. Grains speelt het liedje in PSV. Is Grains dan de favoriet? Nou ja, en in die zin, Groningen speelt thuis. Dus die moeten thuis, hebben ze een ongeslagen status. Dus die moeten, en dat is een voordeel van Heerenveen. Kijk, als je heel compact speelt, want daar gaat het om. Linies kort bij elkaar en je hebt snelheid voorin met Oet en met Slagveer. Want dan krijgen ze de ruimte. Ja, dan kun je zo'n pot winnen. Maar dat kun je van tevoren nooit bepalen. Je kan
hele mooie dingen bedenken als trainer zijnde. Maar dat kan na een minuut anders zijn. Ja. Het gaat erom op het veld, hoe breng je dat uit en hoe voer je het uit. Grace is wel met een goede ploeg wat dat betreft. Nee, maar- Dus Jereveen kan gewoon winnen van Grace. Nou, dat is wel weer Nee, maar goed voor het vertrouwen van Michelle Wek trouwens. Maar je kan wel wat zeggen van oké, zoveel wedstrijden verloren. Maar je moet ook naar het totaalplaatje kijken van hoe ontwikkelt spelen zich. Want daar gaat het om. Ja. En dat zal zich in de toekomst, en dan weet ik 100% zeker, na de winter, zal dat zijn vrucht afwerpen. Bij Omroep Friesland Dorf zelfs verslag op de radio, live verslag van de beide Friese voetbalverenigings. Snuntioen om 7:45 nadat collega Geert van Duun live verslag van de wedstrijd Cambuur-NAC. En snijdt de midden dan om 11:03 en dan is collega Rolf de Vries in de Euroborg om de wedstrijd Grains-Jereveen van commentaar te fashen. En wil je trouwens, ik zal het er even bij pakken, dit signeerde shirt winnen van Sportclub Jereveen, met alle handtekenings van alle spelers, dan zou ik ze absoluut net seppen. Het wordt boeten hield iets kouder en daarom zie ik in Riegen mijn club deze week de warmte op. En dat doen we bij de biljetclub van de Gediek. Blue moon, you saw me standing alone without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. Ik ben Kees Speetam, afkomstig uit Noord-Holland, Assen-Delft. Dus een beetje import-Fries. Ik ben hier vanaf het begin. Dat is 20 jaar geleden ben ik hier begonnen. We zijn in Lindenhof, in een café hier in de Hoofdstraat zijn we met 8 leden begonnen. Toen hebben ze de stoute schoenen aangetrokken en toch de sprong gewaagd om voor onszelf hier in deze oude drukkerij je ziet het, een prachtig gebouw neer te zetten. Prachtige accommodatie. En nou ja, dat is mijn tweede kindje, zeg maar. Zo. Wat scheelt het? Ja. Een haartje. Ik heb hier alles in gedaan. Je hebt in het bestuur gezeten. Ik zit in de schoonmaakploeg. Ik doe de wasserij dan ook nog. Ik ben wedstrijdleider. Ik organiseer een Libre-toernooi elk jaar en een 3-bandentoernooi. Ik doe alles hier in deze club. Noteren 3. Jammer hoor. Ik ben nu alleen, ik ben weduwnaar. Mijn vrouw is 7 jaar geleden overleden, dus ik heb alle tijd. En dit is mijn tweede huis eigenlijk. Ik heb zo weinig energiekosten dat ik zit hier meer dan thuis. Dus je krijgt geld toe als je thuis Ik krijg, ja inderdaad. Ik ben heel weinig thuis, want als ik hier niet ben, dan zit ik wel in een weekend. Elk weekend is er wel of een finale, ga ik daar kijken. Of ik doe mee aan een toernooi. Mag graag met een toernooi meedoen. En zodoende ben ik in wezen altijd weg. The only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, please adore me. Ik ga door tot mijn 90ste. Tenminste, als ik het mag beleven. Nee, maar dat is net hoe je dat lichamelijk aan kan. Ik bedoel, ik kan nu alles nog doen, maar wanneer jij begint te biffelen en dergelijke, dan heb je helemaal geen zin meer om te gaan biljarten. Nee, dan ga je wat anders doen. Dat denk ik. En dat wie een karambol van de biljartvereniging van de Gediek. De komst van de Gediek, kan ze dan weer bekend zijn of net? Nee? Ik heb nooit gebiljart, joh. Dat was altijd veel te hoog voor mij. Dat kost er net bij. Ik kon er niet bij. Op de tafel. Wil je bij jouw club eens een keer in de spotlights? Mail dan naar biente@omroepfriesland.nl.
Het is een nieuwe trend in de voetbalwereld. Heel iets meer jongeren die willen skierzochter worden. Dat blijkt ook uit cijfers van het KNVB. Die in 2006 nog 153 jongeren de skierzochterscursus. Dit jaar ben dat er 431. Wat is er onder de hoorn? We lezen het voor in Jan Dolstra. Nou Jan, heeft u het antwoord? Nou ja, Björn Kuipers, uw grote voorbeeld op dit moment, is heel erg populair bij de jeugd. Is dit alle jaren gewoon onder het Björn Kuipers effect? Net alle keer denk ik. Maar wel, vooral het laatste WK, ik constant goed in beeld was. En wat er gebeurt bij de clubs, ik jouzelf, pupillenscheidsrechterscursus, en ik merk dat heel veel clubs hier in Friesland, en ik doe dat in Noord-Nederland, ik wel in Greensland, men daar echt wel mee bezig is, om de jeugd meer erbij te betrekken. Ik ga een cursus doen in Boetenpost, kwartelin. Nou, een scheidsrechterbegeleider die de jeugd goed opvangt als ze hun eigen wedstrijden beginnen te fluiten. En ze had daar allerlei pakjes voor elke keer een scheidsrechterspakje. Gewoon geweldig om te zien hoe clubs er goed mee bezig zijn. En de resultaten van Björn, dat zeker ik wat. Want als ik zo'n cursus begin, ik vreeg altijd wel hoe ze erbij komen op cursus. In het verleden weten we vaak, dat waren de stewards door de clubs. Maar er komen nou volle meer jeugd uit eigen, uit haarzelf naar zijn cursus staan. En dat is alleen maar positief natuurlijk. Ja, we hebben zelfs een filmpje niet gekeken van Maarten, die verrassend een soort doelpunten maken maar de hollen. En vandaag geen bewegend materiaal, maar wel 2 foto's uit het eigen archief. Dat is 2 foto's mijn naam. Ja, ik heb wat even zien, dit is de UEFA Cup finale, nevens mij. Ja. Ik zag Roberto Baggio staan. Ja, dit was een Europa Cup 2 finale toen in de tijd. Dat was toen een uitwedstrijd en een thuiswedstrijd. Maar de juist de grootste Italiaanse voetballer van dat moment, juist een hoorn, maar de Jos net hoorn. Nee. Maar dat weer toeval, want ik moest oorlog opletten. Oké. En we hadden nog een foto, net als mij van het WK. Ja, daar is hij al. WK 94. Ja, maar Maradona. Dat was zijn laatste wedstrijd trouwens. Dat was in toen Griekenland 4 in, volgens mij in Boston. Camera, ja. En toen raasde het in die camera. Ziet er vol met cocaïne. Ja, dat bleek dus letter. Dat bleek letter. Zie je helemaal strak, is dat ik terug? Nou, nee, dat hingen we toen net terug. Nee. Maar bij Jaren toen 2 dagen later dat zijn laatste beweging in geweest was. Ja, precies. Nou, even om Schentelitten, dat is denk ik op het allerhoogste niveau heeft assistent skierstochter geweest. Ja. Wanneer ben je nou eigenlijk begonnen met fluitje? Ja, ik ben eigenlijk begonnen toen ik met fluitje op een legere squallen. Ik ben in Drachten en hier met 3 squallen. Het was een CVO-squallen. Ik weet niet meer wat dat betekent. Een christelijke squallen en openbare. En ik zie het op openbare. Maar dat is CVO en de christelijke Schimmelko voetbal. Dan wie ik scheidsrechter. En dan fluit ik op een vingers. Nou, toen weet ik hier het zien, denk ik. Ja, maar dan ben je heel veel mensen weten dat misschien net. Want toen ben je eindig als assistent skierstochter, als grensjochter, steeds maar. Op het allerhoogste niveau. Maar dan is ik jarenlang skierjochter geweest. Ik had 10 hier fluit ik in betaalvoetbal. Ik heb 14 hier grensrechter geweest. Of assistent hier dat in Burg. En 10 hier scheidsrechter geweest. Nee, Maarten, ik wil eens een keer een kaartje doen in mijn Nee, joh. Nee. Nou, ik ken haar niet. Daar kan ik wel wat toe zitten, want Maarten, wie ik een man, wij praten en ze werken bij scheidsrechters, ik wil als ze een wedstrijdervaring en die delen je mij elkaar. Ik weet dat Maarten bekend stond bij de scheidsrechter als een stevige speler die uitdeelde, maar ik heel erg goed incasseren kon. En dat is een tip ik misschien voor Heerenveen en Cambuur, dat is wel een pre. Je moet ik een beetje ontvangen kennen. Ik denk dat er dan wel scheidsrechters binnen die wat behoudender binnen elkaar. Oké, nou, maar even waarom naar uw thema. Want ja, we zien dus heel meer jongeren die willen fluitje. En we hebben veel bij een heel jong talent. Zijn naam is Dion. Hij is nog maar 13 hier, maar die heeft nu al zijn skierzochtersdiploma hellen. Ik ben Dion van der Kerk, ik ben 13 jaar. Ik ben KNVB-scheidsrechter bij Leeuwardia. Ik heb sinds maandag heb ik mijn boscursus gehaald. Dat is een cursus waarmee je sowieso scheidsrechter voor D-pupillen, C, B, A en senioren. En dat is op groot veld is dat. Nou, dat mag je dan fluiten, daar krijg je papieren voor en zo'n badge. Ik ben een keer gevraagd voor een wedstrijdje en het leek me hartstikke leuk. Ja, ik vond het gewoon geweldig om daar op het veld te staan en dan sta je daar het spel te leiden.
Je kan overtreding geven, je kan kaarten geven. Of je geeft ze niet. Je geeft een penalty of juist niet. Dat heeft wel weer heel veel invloed op de wedstrijd. Beetje rustig aan, oké? Wel op de bal. Gaat het? Gaat het? Ik hoop natuurlijk ver te komen. Betaald voetbal zou natuurlijk hartstikke mooi zijn. En dan kijken we ook even naar Björn Kuipers die echt het hoogst heeft gehaald. Champions League finale, WK-wedstrijden. Dat zou me wel dan echt mooi lijken als ik dat ook zou kunnen doen. Nou ja, de beweging het hij al, Jan. Ja, het is altijd lastig te beoordelen natuurlijk, want het is de eerste keer dat het hem sjost. Dion, tred je in hier, maar is zo'n jongen nou echt de top, Helje? Nou, in principe wel, hè? Want we beginnen alle keer bij 0. Dus, en dat is bij wij begonnen. En want ik ga nou die bewegingen die er ziet er al heel professioneel uit. Het is een toptalent, jullie. Nee, maar hij had wel wat. Dat zie je voetbal. Ik hoor hoe hij zijn spultjes kleerleidt in de kleedkamer en zo wat. En hij is er heel erg mee bezig. En dat is wel iets wat je haalt. Wat mij direct opvoelen. Ik aandacht had voor de spelers. Er is iemand die had even een scope hand of zo. Even gaat het. En het contact met de spelers, met de spelers is zo belangrijk. Ja. Ik wil net alleen nog maar optreden en gele kaarten gaan en alleen maar voor overtredingen fluitje. Nee, ik had het eerst in het spel is wat gebeurt, even met de meesten bezig geweest. Als iemand een tik gewoon had, dan even gaat het weer en zo. Het contact is heel zoals belangrijk. Kevin Blom bijvoorbeeld. Ja, ik vraag me dus af, jij gaat ook die cursussen en dan heb je ook jongetjes die voetballen nog, die fluiten. Ja. Dus er zit ook een aspect in van het respect onderling. Hè? Want ze krijgen natuurlijk, als ze zelf voetballen, schelden ze de scheidsrechters ook uit. Nu krijgen ze het van de andere kant terug. Hoe ga je ermee om? Ja, nee, helemaal mee eens. Dat is denk ik een heel belangrijk item. Want kijk, ik scheld ook wel eens op een scheidsrechter en dan fluit ik zelf ook. Nee, niet meer. Maar dan zeg ik alleen pannenkoek, maar voor de rest niet. Maar ik bedoel, als je dan zelf fluit, dan krijg je dat terug. En dan heb je pas in de gaten, verrek, waar ben je mee bezig? Wat voest er vroeger een goede scheidsrechter? Van Swieten, hè? Van Swieten? Nee. Ja, van Swieten. Ja, ik weet het niet. Ik heb natuurlijk dat grapje. Nee, maar wat ik een goede scheidsrechter vind, is iemand die het spel aanvoelt. Ja. Je hoeft niet altijd kaarten te geven. Kijk, wat hij doet, hij vraagt ook van, hoe is het? Maar dat is heel belangrijk. En een scheidsrechter mag best, kom eens even hier, nou even ophouden, klaar. Maar dat moet andersom ook kunnen. Wij hebben ook wel eens een wedstrijd gehad en ik weet niet meer wie het was, maar die verloor zijn kaarten. Dus dan gaf ik hem een gele kaart. Nou ja, toen floot hij slecht, toen gaf ik hem een gele kaart. Dus daar moest hij om lachen. Maar het gaat om het spel. Voel je het aan of voel je het niet aan? Ik zie heel vaak, denk ik van, terugkomend op afgelopen zaterdag, met Van Aanholt. Die jongen heeft helemaal niks gekregen, terwijl een schaar is met 2 benen. Oh, hoe zou het daarna, bedoel je? Ja, daar wordt niks mee gedaan. Ja. Dat denk maar ik zijn Kevin Blom dan? Hè? Ja, nee, maar daar gaat het om. Hè. Het gaat om hoe ver ga je als scheidsrechter? De scheidsrechter bepaalt hoe het spel in elkaar zit. Nee, maar Kevin Blom bedoel ik dat Jordi Buijs daar op de groen laat. En dan, dat weet Kevin Blom natuurlijk net, maar dat die kruisbal naast scoort. En dan zegt Kevin Blom, schiet even op, ga je even opstaan. Ja. Nou, dat denk ik, nee, maar dat kan gebeuren. Ja, tuurlijk wel. Maar waar het om gaat, het gaat om wederzijds respect. Hè? Ja. Want een scheidsrechter ken ik fouten, meidje. En dit in dat was toen, zei dat is natuurlijk ook even een fout van Kevin. Maar hij is natuurlijk een dokter, kerst en de boete kan net zien. Maar je moet respect voor elkaar hebben. Ik vond elkaar fouten. Ik word eventjes ook, want we moeten eerst eventjes naar de quizvraag. Gelukkig, het is een makkelijke quiz. Dit is net één speler, dit ben er 2. Maar welke 2? Denk je het is A, dit ben Pelé van Anholt en Marlon Pereira. Denk je nee dit is B, Kenneth Otigba en Lucas Bijker. Of denk je nee het is C, Joey van den Berg en Berend Schootstra. Oh, zo shot hij er dus uit. Mail je antwoord van waar je naar pient@omroepfriesland.nl. Funkelnagelnooi. Ja, en te winnen dus dit shirt van Sportclub Jereveen, signeerd bij alle spelers. En de winnaar van Verliedenwieken, die zit trouwens nou onder in beeld. En hij kan morgen Maichinhuid te naar de wedstrijd Cambuur-NAC. Jongens, nog even heel kwart. Wederzijds respect, dat is het eigenlijk waar het alles om draait, hè? Volgens mij wel, ja. Inderdaad. Begrip had voor mijn koor. En ik had een keer een speler, een keer een overtreding die wat ongelukkig is, dat wordt inschatten. Als een scheidsrechter een fout maakt, dat ken ik. Ja, een beetje begrip voor elkaar. Dan komen we een heel eind. Dan komen we een heel eind en dan kan Jereveen gewoon winnen van Grace.
We gaan alle komende wedstrijden winnen. Toch? Kijk eens aan, en dan wil je gewoon kampioen. Ja, ik kampioen. Zij is dat. Ons 4 manje, dan willen we er weer. Van nou nog een hele gezellige pakjesjoen. Ontzettend, dag. Grains, Heerenveen. Oh, 0 draaien. Wat zei je op, Piet? Ah, maakt mij niet zoveel uit als Cambuur maar wint.